verwisselen van een schuurschijf van de frontaalschuurmachine. Als we de schuurschijf van een frontaalschuurmachine op een snelle manier willen wisselen zonder het werkblad te demonteren, dan kun je dat met dit trucje doen. Je verwijdert eerst de beschermkap. Teken met behulp van de nieuwe schuurschijf ruim de helft van de diameter af op papier en knip die uit. De schuurschijven zijn bevestigd door middel van klittenband. Je maakt de schuurschijf aan de bovenkant los en plaatst het papier achter de schuurschijf. Je draait de schuurschijf een halve slag en maakt daarna de andere helft los. Nu kun je de oude schuurschijf vervangen. In omgekeerde volgorde kun je zo ook de nieuwe schuurschijf plaatsen. Het enige wat je nu nog moet doen is de beschermkap terug op te zetten en je kunt weer aan de slag.